KVW en het schip van Piet Piraat. Alle wind in de brokkenpap. Schip ahoy, piraatjes! Vorige keer hebben jullie gezien hoe het maar net goed ging met de bootjes op de bochtige beek. Toch was dit voor Piet en zijn bemanning nog lang niet goed genoeg. Waar zou pierleverancier nu weer mee aankomen? Hé, de Piet, jongens. Dan ben ik weer, hè? Oh, daar bent je weer. Was een boot bevallen? Ja, nou, het was een goeie boot. Hij was licht en hij bleef drijven. Hij bleef drijven, wel. Dat is toch goed, of niet, Piet? Hij was te traag. Ten traag. Te traag. Wel, maar Piet, bij mij de garantie niet goed, geld weg, hè, jong. Geld weg. Ja, oké. Heb jij een andere boot voor mij? En een andere boot? Ja. Piet, ik heb grote boten, kleine boten, dikke boten, dunne boten, langzame boten, snelle boten, mooie boten, lelijke boten. Wat voor een boot wilt je, Piet? Ik wil een snelle boot. En een snelle Een boot? snelle boot. Wel, Piet, je weet toch wel dat een snelle boot toch minimaal 7 muntstukken is, hè? Minimaal 7. Ik ga even kijken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 muntstukken, hè? En weet je wat, Piet? Ja, Maken we daar 8 van? dat is perfect. Laten hè? we nergens meer over. Praten we nergens over. Zorg ik voor u dat die snelle boot op de pittige plas ligt. Een pittige plas. Is goed. Dan gaan we naar de pittige plas, hè. Ligt daar even de sambal bij? Ja. Ja, piraatjes, de pittige plas. Piet heeft zijn allerlaatste muntstukken aan de botenverkoper gegeven en krijgt daar de snelle boot voor terug. Dit is echter een wel heel snelle boot. Daarom besluit Piet Piraat hem zelf maar te testen. Eens zien of hij net zo stoer is als het lijkt. Ik snap de rest niet doen, hè. Allee, deze boot gaat veel te snel, hè. Ik denk dat ik maar terug aan land ga, want die zeebenen dat worden hem ook niet, hè. Oei, piraatjes. Dat was iets te snel voor Piet Piraat. Volgens mij had hij zelfs een beetje schrik. Maar wat nu? Alle muntstukken zijn op en er moet toch echt een goede boot komen. Piet gaat eens een kijkje nemen in de kombuis van Berenbrokkenpap. Want naast overheerlijke brokkenpap maken, zit hij altijd boordevol goede ideeën. Misschien heeft hij wel de oplossing. Brokkenpap, hè. Kapitein. Goedemiddag, meneer Brokkenpap. Ik ben al bezig, hè, voor het avondmaal vanavond voor onze Ik konijs. zie het. Ja, lekker. Maar ik zit een beetje met een probleem. Heeft kapitein een probleem? Ja. Beren vindt dat niet meer. Nee? Nee. Wat is het probleem, Ja, kapitein? het probleem is, eerst hadden wij een te zware boot. Dat is waar. Toen hadden wij een te trage boot. De trage boot, ja. Nu hebben we een te snelle boot. Ja, maar mijn hele brokkenpap vliegt uit de pan, hè. Ja, zie. Dus wij moeten een grotere boot hebben, waarmee wij meer indruk maken op die andere piraten. Ah, ja. Maar, Maar, die zal natuurlijk duur zijn. die kost veel geld. Voor veel geld. Heel veel geld. Heel. En dat heeft kapitein niet. Juist. En Berend heeft ook niet veel geld. Niet. Nee. Heb jij de portemonnee bij? Nee.
Berend is blut. Kijk. Helemaal niks. En nu? De kapitein heeft geen geld, niet. Maar Berend heeft een idee. Wij maken toverbrokkenpap. Kijk. Ik weet zeker dat de bierleverancier u voor niks die boot geeft. En dat wij samen weer door de 7 zeeën kunnen varen. Aha. Kom mee, kapitein. We beginnen met de bakkerijtjes. Kapitein, wil je roeren voor Berend? Ja, zeker, Berend. Want, kapitein, voor de magische brokkenpap hebben wij nog vele ingrediënten nodig. Roeren, kapitein. Een scheutje olijfolie bij. Ja. Maar niet te veel. Een klein beetje bloem. Als kapitein wil roeren, Ja, zeker. dan komt er een paar overheerlijke kruiden bij. Wordt dat niet te veel? Dat is niet te veel. Dat is niet te veel. Een beetje groente erbij. Niet te vergeten voor een klein zuurtje. Dat maakt allemaal het verschil. Dat weet je toch? Klein beetje olie. En lekker meer. Daar hebben wij natuurlijk het laatste ingrediënt. Dat moeten wij niet vergeten. Alles binnen. Alles binder. Ik weet zeker, kapitein, als bierleverancier dit proeft, hij weet niet wat hij proeft. Hij zal de boot aan ons geven. Mooi, zeer mooi. Maar dat is het geheime ingrediënt. Kijk, van de brokkenpap. Roeren, kapitein. We hebben natuurlijk als een beetje op dan. Ik zou zeggen, ik vraag Steven eigenlijk. De kombuizen nodig aan. Steven mag ook wel eens wat. Steven! Steven! Ah, kom jij eens even helpen. Kapitein en Berend hebben heerlijke brokkenpap gemaakt. Wilt jij dit al een beetje opruimen? Dan kunnen wij zo meteen door. En dan komt dat zeker helemaal goed. We gaan al een beetje poetsen en doen. Steven! Leg dat terug. Dat is niet voor u. Dat is voor bierleverancier. Als je deze brokkenpap eet, dan word je helemaal magisch. Dan weet je niet meer wat je doet. Dus het is alleen maar voor Pier. Niet voor Steven. Zullen wij er- 1000 borden brokkenpap. zullen wij er snel naar Pier brengen voor het Steven begint te eten? Steven gaat opruimen. En wij brengen het naar Pier. En kapitein en Berend gaan naar Pier. Wij gaan naar de handelaar. Zeker. Kom mee, kapitein. Kom eraan, Pier. Steven, goed opruimen, hè. Berend heeft de lekkerste brokkenpap van de 7 zeeën gemaakt. Zou dat voor Pierleverancier voldoende zijn om Piet Piraat en zijn kornuiten de ultieme piratenboot te geven? Steven Stil was in ieder geval al bijna niet meer te houden. Kom Berend, ik ben hier vaker geweest, hè. Berend denkt dat de verkoper dit wel lekker zal vinden. Dat mag ik hopen, hè, Berend. Lekkere broekenpap. Dag, Pier. Hé, ça va? Ça va, hè? Ça va bij. Allee, was de boot snel genoeg voor u? Dat was een rappe boot, zeg ik u. Een rappe boot. Oh, wat is er mis? Hij was te rap. Hij was te rap. Hij was te rap. Wat voor een boot zoekt je, Piet? Ik heb grote boten, kleine boten, dikke boten, dunne boten, langzame boten, snelle boten. Wat voor een boot wil jij dat, Piet? Ik zoek een grote, ruime, magnifieke, sublieme piratenboot. Hè. En een echte, grote, magnifieke, sublieme piratenboot. Allee, alle wind in een zeilen, hè. Zo'n boot zoek ik. Oh, Piet. Ik denk niet dat jij dat kunt betalen. Hè. Zo'n boot waar jij over praat, dat is minstens 100 muntstukken. Morelli, ik heb geen 100 muntstukken, hè. Ja, hoe gaan we dat oplossen, Piet? Ik heb zo'n boot, hè. Heb jij zo'n boot? Ik heb zo'n boot. Dan heb ik een idee. Berend! Berend! Piet! Berend, kom eens hier! Oh! Ja, Piet. Berend heeft iets lekkers gemaakt. Iets lekkers. Ik heb voor u Brokkenpap.
Brokkenpap. Brokkenpap. Sublieme brokkenpap. Sublieme brokkenpap. En maar dan moet ik van je geloven en dat is minstens 100 menselijke waarde of wat. Berend is de beste kok van heel de 7 zeeën, hè Piet? In ieder geval van de 7 schuit. De 7 schuit, allee ja. Hier moet je eens proeven. En dan moet ik dat proeven en dan... Ik weet zeker dat je dat lekker vindt. Ah, dat ziet er niet uit, hè. Maar ja, Je Moet proeft. ik dat proeven? Niet, ja. niet kijken, maar proeven. gewoon in uw mondje stoppen. Nou, wel. 1000 borden brokkenpap. Ik denk dat het hem het lekker vindt. Volgens mij ook. Oh, dat is schottelijk. Morgen Dat, zijn, hè? Dat is... Maar lekker, hè? Dat vind ik zo lekker. Heb jij een sleutel van de Oh, dit grote, sublieme, magnifieke... Dit is geweldig. Wat moet je hebben, Piet? Ik heb grote boten, kleine boten, dikke boten en een hele grote boot. Een hele grote. Alles mag je hebben. Hier, neem mee. Pak een boot mee. Als ik nog wat meer van die brokkenpap, mag ik die houden. Die mag je helemaal houden, Ik hè. maak hem, hè. Dan ga ik die opeten. En als Op die- plezier met de boot. Als die op is, hè, dan belt je maar, dan brengen we een nieuwe, hè. Hier kan ik duizend op de brokkenpap van maken. We gaan naar de boot, we gaan naar de boot. boot. Oh ja. Dat hebben wij goed gedaan, hè. Dat hebben wij heel goed gedaan. Ah ja, piraatjes. De piratenvrienden zijn opnieuw bij de Pittige Plas. Zal pierleverancier dan eindelijk een goede boot hebben voor Piet, Steven, Berend en Stijn? Wel Piet, is toch de pittige plas of niet? Dit is volgens mij, Tom, is dit een pittige plas, hè. Kijk, dus er zou hier de boot moeten liggen. Hier moet ergens de boot liggen. Maar hoe weten wij nou welke boot dat van ons is? Hoeveel boten liggen hier er niet? Volgens mij een 1200, hè. 1000 borden brokkenpap. Oh, Dat zijn er veel. Maar hoe weten wij dan welke boot dat van ons is, Piet? Misschien moeten wij gewoon gaan zoeken. Ja, dat is misschien wel het beste idee, of niet, Steven? nee, kom, dan gaan we eens kijken, hè. Oh ja. Allee, Piet, ik hoop toch niet dat het een kleine boot is, hè. Moederlijk, kijk uit! Ik hoop toch niet dat dit onze boot is, hè. 1000 borden brokkenpap. Dat hoop ik ook niet, nee. Ik wil leverancier, waar is dat voor een? Ja, ik weet het ook niet, Stien. Ik vertrouw hem voor geen cent. Vooral niet naar die andere 3 boten, hè. Nee, maar hoe weten we nou zeker dat dit hem niet is of wel is? Ja, deze zal het niet zijn, hè, Stien. Nou, ik denk het ook niet. Misschien moeten we hem verder zoeken. We zullen verder gaan zoeken. Loop maar eens door, misschien vinden we wat anders of zo. Anders, Steven, want dit is eigenlijk nog niet allemaal wat we zoeken, hè? Allee, kapitein, daar staat uw naam op. Piet, Morelé, dat moet hem zijn, hè. dat moet hem zijn. Hier in de moet het mooie zijn. boot! Zeker en vast. 1000 borden brokkenpap. Maar ja, Piet, dit is onze nieuwe boot. Dit is hem. Dat moet hem zijn. Nee, dat is een mooie, hè. Ah, wel. Stap maar in, hè, Stien. Terug aan boord, hè? Als we direct gaan. Oh, Berend, moet je eens kijken, zelfs een hele nieuwe keuken voor u, hè. Een hele nieuwe Dan keuken. kun je geen grote ketels brokkenpap maken. Dat vindt Berend leuk. Dat is leuk, hè, Steven? Dit moet je zien. Een mooi stuur. Kapitein, wat vind jij daarvan? Een mooie bank. Dit is hem, hè. Dit is hem. We hebben een nieuwe boot. We hebben een boot. Allee, Yeah. wel dankzij de kinderen van KVW die ons goed hebben geholpen. hè. Inderdaad. Zeker weten. Dus nu kunnen wij weer de zeeën bevaren, hè. Berend gaat brokkenpap maken. Stien, Ja. haalde jij de trossen los? Wij gaan varen. Wij Piet. gaan varen. Wij gaan varen. Zo, Berend gaat lekkere brokkenpap maken. La la la. Maar nu moeten we wel lekkere ingrediënten doen, hè. Voor de kapitein en voor Steven en voor Stien natuurlijk. Wat gaan we eens allemaal gebruiken vandaag? Lekker, lekker. Piraat, piraat, schip ahoy, hoi, hoi. Dat is jouw kameraad. Schip ahoy, hoi, hoi. Berend denkt dat de brokkenpap wel lekker is. Zo. De brokkenpap staat al op, piraat.
En Stijntje heeft hem al mooi gestart, de boot. Daar gaan we, hè. Op naar de zee, hè. Hé mannen, dit is toch mooi hè? Ik heb hem op de automatische piloot naar huis gezet. Oh, dat heb jij goed gedaan, Stijn. Dit is genieten. Dus hè. nu kunnen wij genieten van de zon, hè. Allee, de bierleverancier heeft u uiteindelijk toch nog een mooie boot gegeven. Ja, hè. Schip ahoy, piraatjes! Dit is een goeie boot. Dit is een goeie boot. Zeker en vast, hè. Maar ik ben uiteindelijk toch wel blij dat die kinderen van KVW ons zo goed hebben geholpen. Je hebt ons heel goed geholpen, hè. Te kijken wat wij nu weer voor een mooie boot hebben. Geweldig, hè. Ik denk dat deze boot misschien wel beter is dan die oude. Dan Dat die denk ik oude. ook. Berend is daar helemaal mee eens. Allee, maar kapitein, ik moet je wel één ding beloven. Hè. Je moet nooit meer gaan pokeren. Schip ahoy! Maar weer, dan beloof ik het, Stijn. Dat beloof ik. Ah ja, piraatjes. Piet Piraat en zijn bemanning hebben een fantastische boot waarmee ze weer de baas over de 7 zeeën zijn. Dat is toch super? Dankzij de kindjes van KVW is het dan toch weer goed gekomen. En zo koest de nieuwe boot het ruime sop op weg naar het volgende avontuur. Schip ahoy, piraatjes!